zitten hier in de huiskamer, gezellige huiskamer trouwens, van Ria Valk. Ja. En Ria die komt eigenlijk uit Eindhoven. Ja, wist jij dat niet? Maar kun je dat nog, dat Brabant? Tuurlijk kan ik zo praten. Gooi jij mij de bakker maar in de mik halen. Want hoeveel jaar heb je in Eindhoven gewoond? Nou, niet zo lang, 7 jaar. Vanaf mijn geboorte tot 7 jaar, toen naar Amsterdam. En dat was wel even iets anders. Ja, totaal. Ik was heel bang voor die kinderen op school. Ik vond ze zo brutaal. Waarom was je zo bang? Omdat ze zo brutaal waren. Wij waren veel bescheidener. Amsterdammers zijn gewoon leuk, hoor, dat sowieso. Maar ze hebben humor en meteen boep, ad rem. En die kinderen hebben het ook allemaal. En daar heb je het eigenlijk geleerd dan, dat ad remmen wat je nu hebt? Ja, het moet wel, hè? Anders kan je niet mee met de ploeg. Mag ik dan bij jou? Hoe vroeg staat het erin dat je muziek, dat je zangeres zou worden? Of comedienne? Of, hoe noem je jezelf? Nou, zo'n beetje bij toen mijn vader en moeder aan kaarten waren met Arie Boerhoop. Die had een gitaar. En die vond ik helemaal te gek. Toen was ik 15, 16. En toen zegt hij, als je binnen een maand gitaar kan spelen, dan mag je hem houden. Dus ik oefende, jongen, met mijn vinger tot het bloed eruit kwam. Zo erg. Maar ik had hem. Maar ik bedoel, je bent gitaar gaan leren spelen. En uiteindelijk doe je mee aan een talentenjacht. Ja, dat was wie wordt de Nederlandse Elvis Presley? En mijn vader zegt, daar ga je niet meedoen, want dat zijn allemaal jongens. Dus het slaat nergens op, je bent een meisje. Maar goed, je deed mee aan die talentenjacht. Ja. Een vrouw, Elvis Presley. Iets van 100 jongens en ik was het enige meisje. Toch kwam uit dit toernooi een werkelijk rustige winnaar tevoorschijn. Deze. En ik werd tweede. Hoe reageerde het publiek erop? Want je had iets aparts aan, geloof ik. Nee, gewoon een spijkerbroek, een beetje geknipt met de gaten toen al in mijn knieën. En een cowboyhoedje op. En ik zong Tutti Frutti, oh my Rudy. En dan zijn kop erbij meteen. Nou, dan moeten ze stemmen. En applaus geven. En wie het hardst applaus kreeg, die won. En het was Pim Maas. Maar ja, ik ben er nog steeds. Dus Pim Maas hoor je niet zoveel meer van. Toen ik 4 was, hoorde ik een muis op zolder. Ik rende naar beneden, holderde bolder. En ik dook als een paling onder mama's rokken. Tjonge, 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 waar was ik geschrokken. En hoor ik nou wat in een donkere hoek, dan doe ik bijna in mijn broek. Moeder, wat ben ik bang. Moeder, wat ben ik bang. Moeder, wat ben ik bang. Moeder. Onder mijn bed sluit. En elke nacht wil ik het licht aanhouden. Maar gisteren liep het wat uit de klauwen. Want er beet iets in mijn grote teen. Het was de kat, maar ik gilde meteen. Toen werd je tweede. Vanaf dat moment
Veranderde er toen Zat iets? Roel Balten van de AVRO in de zaal en die nam mij mee naar La Courtine, Frankrijk, waar de Nederlandse leger was gelegerd. Dus het was helemaal te gek. Voor het eerst in een vliegtuig, maar dan niet een gewoon vliegtuig. Nee, zo'n een legervliegtuig. Dus niet naast elkaar, maar tegenover elkaar en een pad middenin. Zat ik daar met generaals en hoe die mensen allemaal heten, weet ik veel. Nou, dat was lachen. Met Mieke Telkamp, de Wama's, cocktailtrio. Nou, wat een zootje. Maar waren zij toen al bekend? Ja, En jij niet? ik niet. Ik begon net. Dus je keek tegen die mensen op. Ja, natuurlijk. Ja. En toen trad je daarop voor de Ik trad militairen? daarop en ik had een liedje gekregen van Joop van der Marel. En het heette Ik wil La Courtine een keer bij maanlicht zien. Is er iemand die met me mee wil gaan? Riep de jongen, ja! Toen sprongen de 100 op en die tilden hem op en die droegen me zo naar buiten. En dan ga je je eerste plaatje maken. Ja, dat was de Bam Bam Boe. Maar dat was te commercieel, mocht niet. Toen heb ik nog een plaatje gemaakt, Als ik jou hoor fluiten, van Guy Mitchell. En toen kwam Rocking Billy. Want dat was het. Dat was je allereerste hit. Eerste knaller. Ja. Meer dan 140.000 singles. Ja, Dat was dan weet je niet wat je overkomt hoor. Nee, vertel eens, wat overkomt je dan? Nou ja, 1500 cd's per plaatjes toen werden er verkocht per dag. En toen kwam ik van Monte Carlo af, had ik gezongen. En toen stond Stig Anderson, dat is de manager van ABBA, maar dat wist ik toen niet. Die had het geschreven met een gouden plaat. Dus ik kreeg een gouden plaat.
de eerste keer vandaag. De liefde van de man gaat door de maag. Dat moeten vrouwen weten, mannen houden veel van eten. Ja, de liefde van de man gaat door de maag. Dus heb ik worstjes op mijn borstjes, breitjes op mijn dijtjes, carbonade en salades op mijn billen. Ja, worstjes op mijn borstjes, bietjes op mijn knietjes en op mijn hoofd een haantje uit de grill. Ja, ik heb worstjes op mijn borstjes, breitjes op mijn dijtjes, carbonade en salades op mijn bil. Ja, worstjes op mijn borstjes, bietjes op mijn knietjes en op mijn hoofd een haantje uit de grill. We zijn al 12 jaar man en vrouw. Het zilverbruiloftsfeest, dat komt al gauw. Het gaat hem naar den vlezen, zijn buikje is gerezen. Ja, als hij me ziet, dan lust hij me nog rauw. Want ik heb worstjes op mijn borstjes, breitjes op mijn dijtjes, carbonade en salades op mijn bil. Ja, worstjes op mijn borstjes, bietjes op mijn knietjes en op mijn hoofd een haantje uit de grill. Ja, ik heb worstjes op mijn borstjes, breitjes op mijn dijtjes, carbonade en salades op mijn bil. Ja, worstjes op mijn borstjes, bietjes op mijn knietjes en op mijn hoofd een haantje uit de grill. Oh dames, luister toch naar mij en maak uw man nu ook een keertje blij. Koop appels, peren, spruiten en bind ze om je kuiten. Ja, uw man wordt als een veulen in de wei. Want ik heb worstjes op mijn borstjes, breitjes op mijn dijtjes, carbonade en salades op mijn bil. Ja, worstjes op mijn borstjes, bietjes op mijn knietjes en op mijn hoofd een haantje uit de grill. Ik wil het nog even hebben over de Rockabilly. Ja, dan word je gebeld. Dat komt uit en dan? Dan gaat de telefoon. En die blijft gaan. Dan moet je overal optreden. Heel tournee voor soldaten. Dat was leuk hoor. Soldaten. Ik vond soldaten te gek. Hoe vonden ze dat thuis? Nou, mijn vader Remen, die vroeg geld voor de kilometers. Dus die vond het wel lekker. Wat had je nog meer, broers en zussen? Nee, 2 zusjes, maar die zagen het niet zitten. Ze gingen wel allemaal meehelpen met foto's tekenen en sturen en zo. Dat was toen heel erg, hè? Maar ik bedoel, dat meisje wat feitelijk in Amsterdam meedoet aan een talentenjacht, op de wc gitaar zit te spelen, die maakt dan in één keer, die mag mee naar de militairen als onbekende zangeres. Ja, maar ik had al een televisie gedaan, hoor. Bij de AVRO, Bruce Low. En dat was een Duitse grote ster. En dan moest ik zingen Tutti Frutti weer natuurlijk. En Tommy uit Tennessee en Rockin' Billy. Tommy uit Tennessee had ik zelf geschreven, toen ook al. De Rockabilly, dat was een vertaling. Ja, dat was een wals. Een wals van Stig Anderson. AUS Commodore Klasjeren. En toen zei Jackie Bulteman in de studio, dat doen we niet hoor, is ouderwets. We gaan Rockin' Billy. Dus nou, toen werd het Rockin' Billy. Je roept nu Jackie Bulteman aan, hè? De grote orkestleider uit die tijd. Van Fonogram toen de tijd. Hè, met groot orkest. Ja. En werkte je altijd met hem? Ja, de meeste nummers zijn met hem. Tot Peter Koelewijn, Moeder, waar ben ik bang overnam. En worstjes op de bosjes, dat heeft Peter weer gedaan. Nou, jij begint er zelf wel over, Peter Koelewijn. Want ik bedoel, kwam ook uit Eindhoven. Ja. Was dat toevallig dat hij voor jou ging schrijven? Nee, want Anneke die kwam ook uit Eindhoven. Dan wil ik het niet, die was Amsterdam.
Maar ja, die kwam regelmatig tegen. Blue Diamonds, Rob de Nijs, Johnny Lyon. Dat was een hele... Ja, al die nu allemaal 60, 70 zijn geworden, die waren toen 18, 19 jaar natuurlijk. Weet je wie me ook begeleid had? Johnny and the Cellar Rockers. Weet je wie dat was? Jan Akkerman. Hou je echt nog van mij, Rockabilly? Of is nu al je liefde voorbij? Heus, ik twijfel nou toch wel een beetje. Het is zo eenzaam op de boerderij. Waarom schrijf je me nooit een Rockabilly? Sinds je naar dat Amerika ging. Want je zei dat ik over mocht komen. Als je eenmaal daar was, lieveling. Ik heb u in geen 2 jaar een brief meer gezien. Heb je geen pen en papier daar misschien? Maar hou je echt nog van mij, Rockabilly? Of is nu al je liefde voorbij? Heus, ik twijfel nou toch wel een beetje. Het is zo eenzaam op de boerderij. In Amerika zou je beginnen, een fabriekje in leverpastei. Jij had daarvoor geen money, Rockabilly. Dus dat leende je even van mij. Ik heb eerst nog geaarzeld omdat ik niet wou, maar jij beloofde me liefde en trouw. Hou je echt nog van mij, Rockabilly? Of is nu al je liefde voorbij? Dus ik twijfel nou toch wel een beetje. Het is zo eenzaam op de boerderij. Je nam ook al mijn meubels en kleren naar dat verre Amerika mee. Want je zou vast ons huis in gaan richten. En dus zei ik maar zuchtend, oké. Stuur me alsjeblieft weer mijn mooie matras, want daarin zit mijn geld en mijn pas. Hou je echt nog van mij, Rockabilly? Of is nu al je liefde voorbij? Heus, ik twijfel nou toch wel een beetje. Het is zo eenzaam op de boerderij. Hou je echt nog van mij, Rockabilly? Of is nu al je liefde voorbij? Ria Valk! Wanneer ik lekker even vrij ben, stap ik altijd op de fiets. Of het nou waait of dat het regent, nee, dat interesseert me niets. Want dat bevalt me beter dan altijd roeien, joggen, trimmen of zoiets. En al die automobilisten zie je met de zure kop. Ze denken, kijk die meid kan fietsen, zat ik er maar achterop. Maar ik zit lekker zonder stress op de fietsie met mijn Walkman op. Yeah! Pak toch eens de fiets, pak toch eens de fiets. Je hoeft alleen te trappen, sturen, verder doe je niets. De fiets, ga toch ook eens lekker op de fiets. Want zit je op de fiets,
zorgen zo verdwenen in het niets. Je stapt gewoon de winkel binnen en zoekt een leuk modelletje uit. Een mountainbike of een racefiets, ach, het maakt geen donder uit. Je pakt een zakje chips, een blikje fris en je gaat er lekker op uit. Yeah, pak toch eens de fiets, pak toch eens de fiets. Je hoeft alleen te trappen, sturen, verder doe je niets. De fiets, ga toch ook eens lekker op de fiets. Want zit je op de fiets, dan zijn je zorgen zo verdwenen in het niets. Yeah, linksaf. Toch eens de fiets. Je hoeft alleen te trappen, sturen, verder doe je niets. De fiets, ga toch ook eens lekker op de fiets. Want zit je op de fiets, dan zijn je zorgen zo verdwenen in het niets. Zit je op de fiets, dan zijn je zorgen zo verdwenen in het niets. Dan krijg je dus alle mogelijke hits, hè, naar Rockabilly. En dan ga je iets doen samen met Rob de Nijs, onder andere. Trea Dobbs. Ja, Rob de Nijs die had van de VARA een show gekregen. Het was een soort dagblad, een soort privé, zal ik maar zeggen. En dan moest ik dan foto's uitzoeken en Trea moest de gasten ontvangen. En hadden we ook allemaal liedjes. En neer, en op en neer, en in en uit, en diep ademhalen en inhaleer. Maar alleen maar liedjes zingen? Nee, ook acteren erbij. Ja, ik vind eigenlijk alles leuk. In feite was Ria Valk eigenlijk een van de eerste stand-up comedians. Als je dat vergelijkt met nu. Ja, ze zeiden vaak, je lijkt wel op Lucille Ball. Toen de tijd. La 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 la. Probeerde je die dingen nou juist te combineren? Zingen, acteren, comedienne? Nee, dat ging gewoon. Als ik zing, dan ben ik altijd vreselijk, hoe zeg je, lijfelijk aanwezig. Altijd koppen trekken en het komt bij mij uit meteen. Ik kan er ook niks aan doen. Dan gaat de knop om in mijn rug en huppa. Je trouwde op enig moment? Ja, dat was met La Coutine. Er was tussen al die jongens die mij naar buiten droegen, was een jongen. Nou nee, dat wist ik toen niet. Ik moest van mijn ouders naar de kerk, want je katholiek hè, uit Brabant. En ik denk, jezus, wat is ook weer de kerk in het Frans? Oh ja, l'église. Dus ik loop een laan op, want ze hadden me gewezen, daar is hij erin. Er zat een jongen op een paaltje. Ik zeg, où est l'église? Toen zegt hij, ja, kom maar mee, ik moet er ook naartoe. Dat was Herman. Hij. En daar ben je vervolgens mee getrouwd? Ja. Heb je een dochter meegekregen? Ja, knapperd. Hoe heet ze? Mijn Monique. Jouw Herman is jong overleden, hè? Dat is een beetje heel naar. Ja, dat begrijp ik nu nog niet. Hij was 42, binnen 3 maanden. En ben je al die tijd alleen gebleven tot nu? Ik heb wel wat relaties gehad, maar je krijgt nooit zo'n man meer. Dat was je eerste liefde, dat is totaal anders. Die begreep me ook goed, die ging dag en nacht met me mee. Ik ben 20 jaar getrouwd geweest met hem. Maar nu, hè, heb je dan niet het gevoel van, nou moet ik mijn oude dag feitelijk in mijn eentje slijten? Nee, maar ik heb hier een heleboel vrienden hoor. Dus elke avond toepen. Ik heb toepen geleerd, jonge kaarten. Haha, zit elke avond als ik vrij ben, hup, toepen. Een rondje geven, gezellig. Dat ken ik helemaal niet, want je was eeuwig onderweg. En optreden, dat doe je ook nog steeds? Ja, dacht jij natuurlijk. Pas nog bij Marco de Holland, ter Aar. Heel leuk. Hij danst de tango, dat doet hij best aan de Riviera. Dat doet hij best, hij danst de tango, dat doet hij best in Monte Carlo. En hoe. Hij danst de tango, de graaf van Monte Carlo. Van deze tango spreekt ieder in de baas.
En hij breekt harten, de graaf van Monte Carlo. De man die op zijn baard, op de boulevard. Hoe hij zijn baard draagt, de graaf van Monte Carlo. Zo draagt hem niemand aan heel de Côte d'Azur. Hij danst de tango, de graaf en drinkt champagne. Hij is een gentleman van het laatste uur. Men zou graag weten, wat zou die doen, waar zou die wonen? Wat zou die doen, hoe zou die heten? Wat zou die doen, waar zou die tronen? Op de Antillen, in Mexico, in California, in Idaho, in Santa Fe, in Trinidad. Heb ik een slut, heb ik een stad. Ben ik een graaf, of ben ik niets? Leef ik van geld, of van de piet? Ben ik nou goed, of ben ik slecht? Is alles een wals, is alles echt? Hij danst de tango, dat doet hij best aan de Riviera. Dat doet hij best, hij danst de tango, dat doet hij best in Monte Carlo. En hoe, en hoe, en hoe, en hoe, en hoe. Hij danst de tango, de graaf van Monte Carlo. En deze tango, die danst de graaf briljant. Hij speelt met harten, de graaf van Monte Carlo. En in de speelbank speelt hij zeer riskant. Hij was voor allen de graaf van Monte Carlo. Aan de roulette geeft hij nooit stank voor dank. Want hij was vroeger de koning van Montmartre. En op zijn kop daar staan 10.000 francs. Hij danst de tango, dat doet hij best aan de Riviera. Dat doet hij best, hij danst de tango. De graaf van Monte Carlo, en hoe, en hoe, en hoe. Wat ik zo leuk vond om te lezen is dat je de allereerste leading lady was in de André van Duin Revue. Ja, Joop was toen de tijd weg van mij. Die belde mij op. André van Duin, de Manelli's, Frans van Duschoten natuurlijk. En toen heeft hij een hele show op elkaar gezet. Jan Blazer heeft ons toen nog geholpen als soort regisseur. Dat weet ik nog precies, in het Zonnehuis in Noord in Amsterdam. En ging je toen ook alle theaters af? Ja. Ja. In de Van Duin Revue? Ja, nou ja, het was Lach in de Ruimte heette het, met ons drieën, weet je wel. Ja, maar mijn man die vond het niet zo leuk, want die moest elke avond met diezelfde mensen. En die vond gewoon in het vak snabbelen veel leuker. Dus ik heb 2 jaar gedaan. En toen vond Herman, heette die, het beter om weer gewoon het snabbelvak in te gaan. Daar heb ik wel spijt van. Want je zat ook bij Rudy Karel bijvoorbeeld. Ja, daar ben ik ook geweest, ja. Ja. En bij wie nog meer in die tijd? Ja, die tot de verbeelding spreken? Connie Vrobus heb ik meegezongen. Ik heb volgens mij toen bij Blokker gestaan met de voor dingen. Ja, bij Blokker, Noord-Holland. Ja, de Beatles, en toen kwam ik ervoor. Martine Bijl? Ja, daar heb ik een show mee gedaan, ja. Corrie van Gorp? Ja, ook. Hoe ervaar je dat dan? Ik bedoel, als je daarin staat, je was toen al populair, iedereen kende Ria Valk. Ja, gewoon doen. Als ze mij bellen en ik vind het leuk, dan zeg ik ja, gewoon. We maken in dit geval een stapje vooruit, want we gaan naar het jaar 1975 en dan komt Ria Valk, die we daarvoor kennen als comedienne, maar dat is ook wel gebleven, actrice, zangeres, en die stort zich in het carnavalgedruis. Ja, dat komt van mijn Brabantse roots af natuurlijk. Is dat het? Ja, dat vind ik gewoon leuk. Mijn vader en moeder gingen altijd met verjaardagen. Hele familie trad op tussen de schuifdeuren. Maar dan 75, dan komt die eerste carnavalsplaat uit. Worstjes op mijn borstjes, zo kennen we het. Ja, die was echt niet normaal. En dan, daar gaat ze weer. Ja, daar ging ik weer. Huppa, we blijven gaan hoor. En toen kregen we Leo. Dat was helemaal geen carnaval, het was gewoon een tango. Maar dat was meteen bam, 140, 150.000, niet te geloven. En al die mensen zingen mee en de jaar erop iedereen met die worstjesjurk. Dat is toch om weer gek te lachen, dat ze dat allemaal na gaan doen met een banaan op, hoe heet dat ding, een kip op hun hoofd. Heeft Ria Valk nooit over, er waren altijd vrolijke liedjes, zat altijd een knipoog in, komische teksten om iets serieus te doen. Ja,
Ik heb er heel wat liggen. Waarom blijft de zon toch schijnen? Toen was mijn man overleden. Heel prachtig nummer. Maar de mensen willen dat niet van mij op het toneel. Ja, ik doe het wel in een bejaardenshow. Dan bij de bejaarden, weet je wel. Zo'n tehuis. Dan doe ik dat, want dan moet ik 2 keer uit. En dan doe ik wel wat de mooie nummers ertussen. Daar heb ik zelfs mensen gehad die wegliepen om te huilen. Dat was ook een bij. Wat gebeurt hier? Hey! Leo, je bent vannacht weer dronken geweest. Je ging bedaard een keer als een beest. Wat ben je toch een Leo, je stapte pas om 4 uur in bed. Je had niet eens je hoed afgezet. Dat is toch flauwekul. Hij kwam hier wonen en we zagen het meteen. Je never houdt dit baasje op de been. Want al een vroege leeftijd stond hij voor de keus. Tussen een mooie blauwe knoop of rode neus. Hij heeft bewust toen voor het laatste maar gekozen. Heeft gedacht het gaat wel goed zolang het duurt. En nu behoort hij tot volk der matelozen. En als hij dronken is dan zingt de hele buurt. Leo, je bent vannacht weer dronken geweest. Je ging met daad een keer als een beest. Wat ben je toch een Leo, je stapte pas om 4 uur in bed. Je had niet eens je hoed afgezet. Dat is toch flauwekul. Het zou het beste zijn als Leo weer verhuist. Als hij dronken is dan wil hij op de vuist. Ook de dokter heeft aan hem zijn handen vol. Want die heeft bloed gevonden in zijn alcohol. Hij heeft een keertje op een pijpje moeten blazen. Werd die groen, tot plofte daar op slag. Ja, toen had je het gedonder in de glazen. Alle mensen zongen toen die andere dag. Leo, je bent vannacht weer dronken geweest. Je ging bedaard een keer als een beest. Wat ben je toch een Leo, je stapte pas om 4 uur in bed. Je had niet eens je hoed afgezet. Dat is toch flauwekul. Leo, je bent vannacht weer dronken geweest. Je ging bedaard een keer als een beest. Wat ben je toch een Leo, je stapte pas om 4 uur in bed. Je had niet eens je hoed afgezet. Dat is toch flauwekul. Yay! Met z'n allen die armen omhoog. Maak met je handen een hele grote boog. Zak door je knieën met je vingers op de grond. En dan even schudden met je kont. Hey, hup met z'n allen die armen omhoog. Maak met je handen een hele grote boog. Zak door je knieën met je vingers op de grond. En dan even schudden met je kont. Hey! Als ik lekker een keertje uitga, dan weet ik een leuke tent. Dan wil ik lekker dansen met een of andere band. We pakken dan een pint en gaan door het lint. We hangen dan de beest weer uit. Want iedereen danst en iedereen springt als de hele meute zingt. Hey, hup met z'n allen die armen omhoog. Maak met je handen een hele grote boog. Zak door je knieën met je vingers op de grond. En dan
heb je toch de grootste gein. Het is goed voor lijf en leden, je doet meteen wat aan de lijn. We pakken nog een pint en gaan door het wind, we hangen de beest weer uit. Want iedereen danst en iedereen springt als de hele meute zingt. Hey, hup met z'n allen die armen omhoog, maak met je handen een hele grote boog. Zak door je knieën met je vingers op de grond en dan even schudden met je kont. Hey, hup met z'n allen die armen omhoog, maak met je handen een hele grote boog. Zak door je knieën met je vingers op de grond en dan even schudden met je kont. Hey! Het is een weer een gezellig feestje, want iedereen gaat uit zijn bol. We zijn niet meer te stoppen, want we hebben de grootste lol. Ja, we pakken nog een pint en gaan door het lint en hangen de beest weer uit. Want iedereen danst en iedereen springt als de hele meute zingt. Hey, hup met z'n allen, maak met je handen, zak door je knieën en dan even schudden met je kont. Hey, hup met z'n allen, maak met je handen, zak door je knieën en dan even schudden met je kont. Hey, en dan even schudden met je kont. Wat veel mensen niet weten of niet meer weten. Je hebt op een gegeven moment heb je ook het een en het ander gedaan in schoenen. Oh, heb ik ook nog gedaan, ja. Vertel eens. Mijn man had 2 schoenenzaken. Want ja, die zegt, ik heb geen zin meer om meneer Valk te spelen. Dus die ging wel altijd met me mee, maar hij had liever iets voor zichzelf. En daar heb ik gewoon achter de kassa gestaan en geholpen. Maar het was wel eens dat de mensen zeiden, ik heb er aangeraakt. En dan renden ze weer naar buiten. En dan zegt mijn man, ja, daar hebben we niks aan, hè. Dus hij zegt, je gaat maar achter de kassa, ze kopen eerst mijn schoenen. Dan geef je een handtekening en niet omgekeerd. Die schoenenzaken hadden ook nog een speciale naam. Ria Valk Shoes. En Johan Cruijff zat aan de overkant, maar die was eerder weg dan ik. Hoe lang heb je dat gedaan, die schoenenverkoop? 10 jaar. Leuk? Ja. Leuke tijd gehad? Ja, ik vond het leuk, midden in Amsterdam. Te halen bij Dijk kwamen ze. Meisje, laat eens even kijken, wat had je vandaag voor schoenen? Nou, en kleine maatjes hadden wij, hè. Maat 34. Voor die kleine vrouwtjes, die waren voor de kleine voetjes. En dan komt er weer iets op je pad. Dat is in 86. Zeggen ze aan. Zeg eens zeg eens ik heb vlekken voor mijn ogen, tepelkloven van het zogen. En ik plas de laatste tijd wel heel erg veel. Is er soms iets met mijn... Ik werd gebeld door Nico Knappert. Wil jij de zus van Mien spelen? Nou, ik sprong een gat in de lucht. Tuurlijk, zei ik. Nou, ik meteen naartoe. Ik vond het geweldig. Je was echt dag in, dag uit ermee bezig. Met opnames, met publiek. Ja. Hoe lang heb je dat gedaan? 5 jaar. 5 jaar. En de hele week opname? Ja. Bijna alle afleveringen zat ik. Als je daarop terugkijkt en die namen hè, waar je mee speelde, wie heeft dan de grootste indruk op je gemaakt? Carrie. Ja, Carrie Tefse, dat is gewoon een supertalent. En leuk. Gezellig. Een putje en een parretje. Lekker rijden in het karretje. Daarna naar het barretje. Het is tijd voor gezelligheid. Een chippy, een putje en een parretje. Lekker rijden in het karretje. Daarna naar het barretje. Het is tijd voor gezelligheid. Vrouwen in geruite broeken, die naar hun ballen zoeken. Een chippy, een putje en een parretje. Lekker rijden in het karretje. Daarna naar het barretje. Het is tijd voor gezelligheid. Ik ben nu aan het golfen sinds een week of 10. En dacht ik zal ze eens wat laten zien. Maar de allereerste bal die ik zo jong gaf, heb ik nooit meer teruggepakt.
petje en een barretje. Lekker rijden in het karretje. Daarna naar het barretje. Het is tijd voor gezelligheid. Op de driving range staat een lekker ding. Zich gek te oefenen op zijn swing. Een chippy, een petje en een barretje. Lekker rijden in het karretje. Daarna naar het barretje. Het is tijd voor gezelligheid. Tante Mien staat lachend op de green. Ze heeft een handicap van 10. Of ik dat zelf ooit zal beleven. Voorlopig sla ik met club 7. Een chippy, een petje en een barretje. Lekker rijden in het karretje. Daarna naar het barretje. Het is tijd voor gezelligheid. Daarna naar het barretje. Het is tijd voor gezelligheid. Je bent op een gegeven moment ook een aantal televisiespecials gaan maken. Pierre Kartner? Oh ja, die had ook een of andere show. Heb je met Pierre ook nog gewerkt? In het land wel, ja. En dat hij liedjes voor je schreef? Met 7 zonen, de vader Abraham, gingen we heel België door en zo. Was leuk, ja. Maar Pierre Ja, heeft nooit voor je geschreven? Ja, hij heeft ook wel liedjes voor me geschreven, maar die sloegen niet aan. Geen café in de haven. En met Jeans heb je ook nog een special gemaakt? Oh ja, dat was leuk. De musical daar Jeans. zat, hoe heet hij, in Bas Ragas. We waren echt toyboys. Ja, leuk. Ja, want dan ga je op een gegeven moment, ja, je roert het nu zelf alweer aan, ga je iets opnemen en waarvan heel Nederland het gedacht had, dat oude wijf, ik bedoel, die heeft het nu over een toyboy. Je las toch niet anders? Patricia Pai met de toyboy. Die heeft een toyboy. Helene, hoe heet ze, die vrouw van dat boek? Een toyboy. Dus ik kwam op het idee, 2 jaar geleden, achter in de auto van carnaval af, om daar, oma wil een toyboy. Ik denk, dat lijkt me wel wat. Dus ik heb dat geschreven. Nou, het slaat in als een bom, hoor. Dus ik zeg, de Sterren Playback Show. Oh, daar heb ik in gezeten, als chair. If I could turn back time. Ja, dat was ook te gek. Ook allemaal toyboys om me heen. Heerlijk. Eind jaren 90, dan kom je ogenschijnlijk in een wat rustiger vaarwater te zitten. Hoewel je nog steeds ongelooflijk energiek bent. Ja. Dan ga je schilderen. Waarom ben je gaan schilderen? Ja, dat weet ik niet precies meer. Oh ja, een vrouwtje van mijn verzekeringsagent die ging lessen nemen bij een schilder in Amstelveen. En toen zei ze, ga ook mee, dat is leuk. En toen zei die man van, god, je hebt echt talent, je moet ermee doorgaan. En die ging mij helpen. En toen, werd ik er helemaal weg van, was ik er. Tot 's nachts 4 uur zat ik door te schilderen. Ja, dat ben ik, hè. Jantje lacht, Jantje huilt, Jantje heftig, Jantje daar. Nou, dat is echt niet normaal. Maar kon je daar iets in kwijt? Ja, ik vond het heel leuk. Ja, maar wat kon je daarin kwijt? Nou, dat ik rustig was en gewoon maar uren bezig was. Niet eten, niet drinken, niks. Alleen maar met dat. Oma wil een toyboy, yeah, yeah, yeah. Oma wil een toyboy, yeah, yeah, yeah. Oma heeft nog trek in een sixpack. Dat vindt oma leuk, ze is een beetje mat. Want ziet ze weer zo'n boy, dan roept ze Oma wil een toyboy, yeah, yeah, yeah. Oma wil een toyboy, yeah, yeah, yeah. Niet zo dun en sliert, maar goed gespierd. Dat vindt oma leuk, ze is een beetje mat. Want ziet ze weer zo'n boy, dan roept ze Oma wil een boy, oma wil een toyboy. Oma wil een boy, oma wil een toyboy. Ze wordt alweer wat ouder, dat ziet toch iedereen. Maar ze vindt het zo gezellig met wat jongens om de heen. De jeugd van tegenwoordig is zo stoer en knap. Wie wil er met die ouwe nog op stap? Hoi, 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 is er nog zo'n boy? Oma wil een toyboy, yeah, yeah, yeah. Oma wil een toyboy, yeah, yeah, yeah. Met zo'n leuke smoel, dat is super
Oma wil een toyboy. Zijn allemaal lekkertjes die ze ziet. Dat was in oma's jonge jaren echt nog niet. Ze drinkt ook heel graag een lekker glaasje wijn. En waar het feest is, ja, dan wil ze zijn. Oma. Oh yeah. Oma. Oma wil een toyboy, yeah, yeah, yeah. Oma wil een toyboy, yeah, yeah, yeah. Oma heeft nog trek in het sixpack. Dat vindt oma leuk, ze is een beetje mak. Want ziet ze weer zo'n boy, dan roept ze Oma wil een toyboy, yeah, yeah, yeah. Oma wil een toyboy, yeah, yeah, yeah. Niet zo dun beslierd, maar goed gespierd. Dat vindt oma leuk, ze is een beetje maf. Want ziet ze weer zo'n boy, dan roept ze 2012, dan ga je met die elastieke benen, doe je mee aan een programma Strictly Come Dancing. Dan moest je iemand vervangen, geloof ik. Imka die had zich verstapt in de kroeg, weet ik veel. In ieder geval, die had er kuiten bezit en die kon absoluut niet dansen. En toen hebben ze mij gevraagd, met Sander Pontman. Enig. Was zo hoor. Ik vond het jammer dat ik er de tweede keer al uit moest. Daar komt Ali B op je pad. Oh, dat is ook leuk. Ali B. Op volle toeren. Ja. Hoe vond je dat? Helemaal top. Wat vond je daar zo leuk aan? Omdat hij gewoon leuk is met Jay. Dat was gewoon, die heb ik nog contact mee met Jay. Daar zit ik wel eens mee te appen midden in de nacht. Want die zit altijd laat in zijn bed. En dat vind ik zo leuk dat die jongen nou verder is gekomen. Met wat een mooie dag. Allemaal leuke liedjes maakt hij. Het is gewoon een hele lieve jongen. Ja. Nee, dat vond ik helemaal te gek, Ali B. Als Ria Valk terugkijkt op haar hele carrière. Heb je trouwens ooit een prijs gewonnen? Nee, nog nooit. Je hebt nog nooit een prijs gehad? Nee, niet een aanmoedigingsprijs toen ik was een jong talent. Niks. Geen harp, niks? Nee, geen harp. Edison. Ik heb alleen de gitaar, joh. Uiteindelijk zou Ria Valk, die verdient eigenlijk een oeuvreprijs. Ja, vind ik wel, ja. Want de mensen die lachen zich altijd gek met me. Ze komen altijd naar me toe en zeggen, wat geweldig. Ik ben altijd zo plezier met jou. Ook van vroeger die liedjes, allemaal leuk en zo. Dan denk ik, ja, maar zit het totaal aan. Kijk, ik heb dat nummer 1 hit kunnen hebben. Daar ben ik nog woest over, met Leo. En toen was er iemand bij de top 40. Ik weet niet meer wie dat was, maar ik ben toen gebeld. Dat hij zei, je staat 1, want je hebt het meeste verkocht, maar dat vinden ze niet netjes. Maar toen hebben ze voulez-vous coucher avec moi. Werd 1 en ik werd 2. En dan denk ik, ja, wat zingen ze dan, die meiden? Wil je vannacht met me slapen? Is dat dan zo netjes? Met Leo ben je dronken geweest, het is toch belachelijk. Shoppen, iedereen die liep te rennen en te stressen. Toen in de lift voor 3 personen, maar ze moesten weer zo nodig met z'n zessen. En tot overmaat veranderd stond er een grote dikke kerel op mijn tenen. Hij stond te duwen en te trekken en zat stiekem ook nog even aan mijn benen. Ik heb nog 2 keer iets gefluisterd in zijn oren. Toen dacht ik, yes, laat iedereen het nu maar horen. Doe eens even normaal, man. Ben je wel goed bij je hoofd? Doe eens even normaal, man. Heb ik je soms iets beloofd? Ik vraag nog 1 keer, doe toch niet zo asociaal. Ik ben het zat, man. Doe eens even normaal. Ik ging vanavond naar de stad, ja gezellig met wat vrienden aan de borrel. Er liep een hele rare gozer om ons heen, maar ik had hem op de korrel.
op te letten en probeert er snel de tassie af te pakken. Maar na 50 jaar karate lag die gozer op de grond al lucht te happen. Ik heb nog 2 keer iets gefluisterd in zijn oren. Toen dacht ik, yes, laat iedereen het nu maar horen. Doe eens even normaal, man. Ben je wel goed bij je hoofd? Doe eens even normaal, man. Heb ik je soms iets beloofd? Ik vraag nog 1 keer, doe toch niet zo asociaal. Ik ben het zat, man. Doe eens even normaal. Hey, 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 hey. Doe eens even, doe eens normaal. Doe eens even, doe eens normaal. Doe eens even, doe eens normaal. Doe toch eens even normaal. Doe eens even normaal, man. Ben je wel goed bij je hoofd? Hey, doe eens even normaal, man. Heb ik je soms iets beloofd? Ik vraag nog 1 keer, doe toch niet zo asociaal. Ik ben het zat, man. Doe eens even normaal. Ik ben het helemaal zat, man. Hey, doe eens even normaal, yeah. Ik val steeds voorover. Ik val steeds opzij. Ze zeggen ik ben tipsy. Hoe kom je erbij? Ik val steeds voorover. Ik val steeds opzij. Het zit in mijn benen, maar dat gaat wel voorbij. Mijn opa ging stiekemtjes weg naar het café en woont steeds met kaarten. Olé! Hij had met zijn vrienden daar heel veel plezier, met hazes en bloodschuim en bier. Maar oma was boos, echt niet blij, want weet je wat opaatje zei? Ik val steeds voorover. Ik val steeds opzij. Ze zeggen ik ben tipsy. Hoe kom je erbij? Ik val steeds voorover. Ik val steeds opzij. Het zit in mijn benen, maar dat gaat wel voorbij. Er was een controle op de grote weg. Daar reed onze Jan wat een pech. Hij was heel de avond op stap aan de rol. La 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 la, wat een lol. Wat zo lief dat ome agent. Ja, werkelijk met heel veel talent. Ik val steeds voorover.